Hier. Schat, en wat is het nu? Is er iets met Maarten? Niks. Schatke, wat is er? Laat het. Ik wil u helpen, hè. Laat mij u dan toch helpen? Ik heb orders gekregen, ik kan niks zeggen. Ja, maar wat is het nu? Is het iets met Maarten of is het iets van uw werk? Ja, Hanne? Hey Trudy, ik probeer onze pa te bereiken, maar hij neemt niet op. Ah, we hebben dat niet gehoord. Ah, dan zal zijn gsm op stilstaan. Hoe is het met hem? Ah, je weet dat al. Ja. Opa heeft juist gebeld, hij heeft mij uitgelicht. Dat is wel zonde, hè? Zie ik op uw eigen verjaardagsfeest? Ja, maar die heeft waarschijnlijk gewoon iets verkeerd gegeten of zo. Trekt het u niet aan. Oké. Moet ik niet naar huis komen? Nee, dat moet je niet doen. Echt niet. Doe maar rustig verder. Hè? Ik zie u straks wel. Ik vind dat heel erg, hè, jongen, dat jij mij niet vertrouwt. Je hebt gelijk. Kom, zet u.